Groot deel van Vlissingen haalt opgelucht adem over het wegblijven van asielzoekers. Met ons hart willen we die asielzoekers opvangen. Maar gezien de garanties die niet konden worden gegeven, moesten we ons verstand gebruiken. En dat moesten we prevaleren boven ons hart. En verder in deze uitzending. Baby's minder zwaar door industrie. En aantal geslaagden opnieuw heel hoog. Goedenavond. Vlissingen krabt zich achter de oren. Een dag na het opmerkelijke besluit om toch geen cruiseschip te laten afmeren waar 1100 asielzoekers kunnen verblijven. Naast verbazing en teleurstelling is er vooral ook opluchting. Bij Omroep Zeeland zijn honderden reacties binnengekomen na het besluit van het college van burgemeester en wethouders dat het cruiseschip er toch niet komt. Er zou te weinig draagvlak zijn in Vlissingen voor deze opvang van 1100 asielzoekers. En dat klinkt ook door in de reacties. Wat fijn dat de gemeente dezelfde mening deelt als de Vlissingse bewoners. Nu dat standpunt vasthouden. Eindelijk een gemeente die nee zegt. Eerst onze eigen mensen. Goed gedaan, Vlissingen. Ook in de gemeenteraad zijn partijen opgelucht. Kijk, ze hadden natuurlijk eerst welwillend gereageerd richting de staatssecretaris. Goed dat ze dan de raad consulteren voordat ze een besluit nemen. En ja, in het debat was toch de overgrote deel van de fracties had heel veel kritische vragen en garanties konden er niet worden gegeven. Politie bijvoorbeeld, wachten we nog op antwoord. BOA's, nou ja, dat bleken geen BOA's te zijn, maar geld voor 4 BOA's. Hebben we ook nog geen uitsluitsel over. Het college had gezegd van nou dat is prima, maar daar willen we minder statushouders moeten huisvesten. Hebben we ook nog geen antwoord op. Dus ja, ik begrijp dat besluit absoluut. Ik heb eigenlijk nog geen enkele negatieve reactie gekregen dat het college dit besluit heeft genomen. Iedereen zegt ja, verstandig. De SGP-fractie heeft veel kritiek gekregen dat ze donderdagavond tijdens de raadsdiscussie in Vlissingen over het cruiseschip tegenstemde. Het was voor ons een grote worsteling. Want de vluchteling moet je opvangen. Mensen die gewoon ontheemd zijn door allerlei oorlogsgevaar of andere omstandigheden. Niet per se de economische vluchtelingen, de gelukzoekers die er helaas ook bij zitten. Maar de echte vluchteling die willen wij graag opvangen en ook herbergen. Maar het moet praktisch kunnen. Bij mij in de studio Ariana Lafort. Ja, goedkeuring, opluchting, dat komt een beetje naar voren. Is dat ook het algehele gevoel, denk jij, in Vlissingen? Het is een beetje een gemengd beeld. Ja, toch inderdaad veel instemming dat het cruiseschip niet komt. Maar waar we ook al over bericht hebben, toch ook wel veel verbazing over deze gang van zaken. Het college wat het op deze manier op tafel legt en dan uiteindelijk toch maar liever niet. Terwijl het wel een krappe meerderheid was, leek in de gemeenteraad. Maar toch ook wel teleurstelling. Mensen die toch een gemiste kans vinden dat we deze kans laten liggen om op een relatief eenvoudige manier dan toch 1100 vluchtelingen op te kunnen vangen tijdelijk. Ja, en nu is hiermee de kous af? Ja, de lokale partij Vlissingen, die we net zagen, die stipte vanmiddag al aan. En dat is denk ik toch wel een punt. Er is wetgeving in de maak, waarmee het kabinet echt plaatsen kan gaan aanwijzen. Van nou, daar moeten asielzoekers worden opgevangen. Geldt dan met name voor plekken die dat nog niet doen. Kijk je naar Vlissingen, dan zie je dat er al een paar honderd in de marinekazerne zitten. Dus we voldoen al aan onze verplichtingen. Maar goed, de staatssecretaris die heeft al te kennen gegeven heel teleurgesteld te zijn dat het in Vlissingen niet doorgaat. Dus dat idee, van cruiseschepen, waarmee je dus relatief makkelijk tijdelijk grote groepen asielzoekers kan opvangen. Ik denk dat dat toch op de agenda van het kabinet blijft staan. We gaan het zien, dankjewel. Wonen langs de Westerschelde zorgt niet voor meer PFAS in je lichaam. Dat was de boodschap van de GGD tijdens een digitale bijpraatsessie over de hoge concentraties giftig PFAS in de Westerschelde. Je krijgt het binnen via eten en drinken, maar het zit niet in de lucht. Sinds vorig jaar bekend werd dat er veel PFAS in de Westerschelde zitten, leven er zorgen over de gevolgen van de mogelijke kankerverwekkende stof op de volksgezondheid rond de rivier. De zorgen zijn niet onterecht, maar Zeeland moet zichzelf ook niet gek maken, vindt de GGD. Het is een probleem in die zin dat we daardoor hebben geadviseerd, het RIVM, om geen vis en schaaldieren te eten. Dus niks uit de Westerschelde, bepaalde delen daarvan, consumeren. Dus in die zin is het een probleem, want daarmee is het ook een economisch probleem. Maar het feit dat je naast de Westerschelde woont op zich is geen gezondheidsrisico.
Die opmerking kan bij verschillende statenleden op onbegrip rekenen. Volgens D66 zet de GGD de Zeeuwse situatie op deze manier te simpel weg. Het gaat natuurlijk verder dan alleen maar wonen aan de Westerschelde. Als ik naar mezelf kijk, ik heb er ook heel veel in gezwommen, regelmatig op het strand gezeten. Dus die uitspraak die hij doet, dat er geen relatie is tussen de hoeveelheid PFAS in de Westerschelde en de gezondheid van Zeeuwen, die vind ik eigenlijk te voorbarig. Daar heb ik in ieder geval wel moeite mee in die zin. Dat betekent, als we die redenatie doortrekken, dat er eigenlijk nooit wat gaat gebeuren. En volgens mij moeten we ons daar nu echt tegen verzetten. Als het aan D66 en de SGP ligt, geven de Zeeuwse gemeenten de GGD toch opdracht voor een bevolkingsonderzoek. Uit een onderzoek dat in Zeeland is gedaan, blijkt dat baby's die geboren worden in de buurt van zware chemische industrie een lager geboortegewicht hebben dan gemiddeld. Een milieuepidemioloog deed dat onderzoek voor het Erasmus MC bij het Sloeggebied in Vlissingen en het Zeeuws-Vlaamse deel van het kanaal van Gent naar Terneuzen. Wat dat lagere geboortegewicht betekent voor de gezondheid van baby's is niet duidelijk. Daar zou vervolgonderzoek voor nodig zijn. Uit het onderzoek blijkt ook dat scholieren slechtere longen hebben en volwassenen vaker medicijnen gebruiken voor hart- en vaatziekten. De politie heeft beelden naar buiten gebracht van 2 scooterrijders die misschien wel belangrijke getuigen zijn in de moordzaak rond Rocentli Rosaria. Beide mannen rijden richting de plek in Vlissingen waar Rosaria later werd doodgeschoten. De politie zoekt ook nog steeds naar 2 fietsers die mogelijk betrokken zijn bij de moord. De gouden tip levert €15.000 op. Alle vlaggen en rugzakken zijn al lang weer binnengehaald, maar nu pas weten we precies hoeveel eindexamenleerlingen geslaagd zijn. Door corona was er ruimte voor een extra herkansing. Dus zag je op scholen vandaag nog dit soort taferelen. Hey Mikkel, van harte proficiat. Onze allerlaatste leerling van dit jaar. Nou, top gedaan. Heel blij, neem ik aan. Super blij. Je werd vanmorgen al uit je bed gebeld, heb ik begrepen. Ja, lekker gezet. Nou, ik ben er even heel blij mee. Op het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee heerst vandaag dan ook een juichstemming. Wij hadden echt allemaal zoiets van, oh, we hopen toch zo dat het lukt. En het is hem echt gelukt. Dus we zijn, vanmorgen waren we al in een juichstemming toen de normering binnenkwam van tijdvak 3. En dan is het gewoon heel mooi dat ook hij erbij kan zijn op de diploma-uitreiking. En ze zijn er niet alleen trots op Mikko. Ik ben er gewoon ongelooflijk trots op als ik zie hoeveel leerlingen van ons, en het zijn er ontzettend veel, geslaagd zijn en dat ze hebben laten zien wat ze kunnen. Ondanks de moeilijke jaren die ze hebben gehad. En ik ben ook ontzettend trots op de leerlingen. En dat is van de pro-leerlingen tot en met de VWO-leerlingen die we hebben. Want het geldt voor allemaal. Ja, en nu alle uitslagen binnen zijn, kunnen we de balans opmaken. Dat doe ik met onderwijsverslaggever Jannes Goedbloed. Wat valt er op in de cijfers? Nou, wat je ziet is dat het Zeeuwse slagingspercentage dit jaar iets hoger is dan vorig jaar. 96,7 tegen 96,4%. Maar het haalt het niet bij 2 jaar geleden. Toen waren vanwege corona de centrale eindexamens helemaal afgeschaft. En werd dan bepaald aan de hand van de schoolexamens of je slaagde of niet. En in dat jaar was 99,4% van de eindexamenleerlingen geslaagd. Ja, en als je dit vergelijkt met voor corona? Nou, dan zie je dat het nu wel een stuk hoger is. Want voor corona schommelde het jaar na jaar zo rond de 94%. En nu dus 96,7%. Dat is wel een stuk hoger. En komt dat door die corona-aanpassingen, zou ik maar zeggen? Daar lijkt het wel op, want de leerlingen die mochten examens over meerdere tijdvakken spreiden. Je zei het al. Ze mochten 1 onvoldoende wegstrepen en ze kregen ook nog eens een extra herkansing. En dat allemaal omdat ze dus de afgelopen 2,5 jaar last kregen van al die coronamaatregelen. Ja. Zijn er nou ook nog scholen die eruit springen, die opvallen? Jazeker, nou het Swin College vooral, want daar is het slagingspercentage met 99,3% het hoogst. En het is ook het hoogste percentage echt van alle scholen. Het Goese Lyceum en het Reinaert College volgen met 98,3%. 1% lager dus. En dat het juist het Swin College is dat nu zo hoog scoort, is enigszins opmerkelijk, omdat de afgelopen jaren het slagingspercentage daar juist relatief ietsje lager was. Maar ja, dat heeft ook weer alles te maken met het formaat van die school. Want het Swin College heeft relatief weinig leerlingen. En dan 1 leerling die slaagt of zakt, ja, dat maakt dan een heel groot verschil op dat percentage. 99,3, dat is inderdaad wel heel hoog. Dankjewel, Jannes. De dag begon bewolkt, maar werd steeds zonniger vanuit het noordwesten. Het werd uiteindelijk 22 tot 25 graden.
Morgen ook zon, maar wel een paar stapelwolken erbij. En het is een fractie koeler dan vandaag. Echt warm wordt het vanaf zondag. En met het weer besluiten we deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.